Goeiedag iedereen, de Vogelwaarde. Nu volgt de fietsroute naar Terneuzen-Zuidpolder. Dat is ook al een van mijn locaties dat ik al gedurende 10 jaar fiets. Zowel de zones van Hulst als Terneuzen hier voor de regio. Maar je ziet ook opvallend weinig mensen met de fiets. Dat is nu al toch wel een hele periode dat ik terug fiets. Ook bij mooi weer of dergelijke periodes. Maar mensen die hier fietsen zie je praktisch niet meer. Dat is wel bijzonder opvallend. Want als je dan in Vlaanderen komt, ja, toch ook wel voor langere afstanden zie je toch wel veel meer fietsverkeer. Momenteel wel een motregen, maar bon, de temperatuur kan dan ook wel wat verminderen. Op dergelijke polderroutes moet je natuurlijk altijd wel goed opletten. Landbouwverkeer, maar ook het gewone verkeer.
Het is geen fietssnelweg, hè? Dus je moet altijd wel goed uitkijken. Zo, nog even een mooie locatie hier op de kaart. Dus je ziet ook opnieuw de grenszone en dan ja, het water. Dus ja, hier Zeeuws-Vlaanderen zit men in feite tussen de twee. Daarmee het belang van dat eigen vervoer. Want ja, er is geen treinstation. Dus ja, voor je vlotte verplaatsen heb je dus wel degelijk ja, autofiets, bromfiets nodig. Hè. Zaamslagveer.
Zo dan hier die woonwijk Ottene, enkele kilometers van de binnenstad. Dus vele woningen die hier bijgekomen zijn, ook huurwoningen, samen met de koopwoningen. Bon, het is wel een rustige locatie, je ziet het ook wel hier midden in Zeeuws-Vlaanderen. Maar overal, ja, dezelfde opmerking, het woon-werkverkeer, de mobiliteit, blijft maar wat dat het is. Er is geen treinstation, nog altijd geen treinverbinding daar Terneuzen met Gent. Dus dat maakt, ja, je hebt 1, 2 auto's nodig, minimum, als je met een gezin zich moet verplaatsen iedere dag. Ik ga even door de woonwijk. Je ziet ook goed op de kaart hier in de grensregio. Het is allemaal niet zo ver, maar bon, waar blijft de trein? Dat men al meer dan 10 jaar over spreekt, de passagierstrein. Ze hebben dus hier ook recent hubs gezet, natuurlijk met die taxi-hub al een voordeel. Dus dat je kan verplaatsen van het winkelcentrum naar hier. Of andere combinaties van A tot B. Het blijft bijzonder kostelijk. Als je iedere dag die taxi moet nemen, kom je toch ook wel snel aan 200-300 euro openbaar vervoer per maand. En als je dan met enkele personen zit in het gezin die er moet gebruik van maken, dat is gewoon niet te betalen. Natuurlijk, het is positief voor af en toe om zich te kunnen verplaatsen in bepaalde locaties. Zo, de laan van Ottene.
moet in Zuidpolder zijn. Ik ga naar links zo dadelijk. Zo, de brandstof hier 1,96. Diesel 2,15.
fietspad dicht. Alvarezlaan. Normaal gezien moest ik hier wel nog even rechtdoor. Zo en prima, ik kom aan hier de Zuidpolder.